wormen. Getverderrie, enge nare beestjes in het terrarium. Niet alleen wormen, maar ook allerlei andere kriebelbeestjes die in het terrarium voorkomen. Help, er zitten dan zometeen allemaal enge dieren in het terrarium. Die wil ik niet. Een slak kan natuurlijk ook wormen krijgen. En dat is natuurlijk niet zo goed voor ze. Maar schrik niet meteen als je wormen of zo tegenkomt in je terrarium. Want niet alle wormen die zijn schadelijk. Daarnaast, ja, hoe mooi een loba ook is. Een loba die is nu een beetje verlegen. En die denkt van, had mij gewoon lekker laten liggen. Ik heb hier helemaal geen zin in. Ik wil gewoon lekker slapen. Ook al ben je heel prachtig. Poepen moet je gewoon ook. En dan bedoel ik niet poepen op z'n Belgisch. Ja, dat doe je dan ook. Maar ik bedoel dan meer, zeg maar, ontlasten. Laten we het maar ontlasten noemen. Voordat we allerlei misverstanden krijgen hier online. De slak, die moet zich ook ontlasten. Sommige mensen die schrikken ervan. Want die denken op een gegeven moment, wat ligt daar nou voor een rare oranje worm in mijn bak? Of een spierwitte worm, wat is dat? Nou, een slak. Die poept vaak weer uit na het hele verteringsproces, wat hij gegeten heeft, vaak in dezelfde kleur. Dus als die oranje zoete aardappel heeft gegeten, of wortel, dan zie je een oranje sliert. Heeft hij nou heel veel sepia gegeten, dan zie je vaak een spierwitte sliert. Of misschien heeft hij wel heel veel sla of komkommer gegeten, dan is het vaak een groenige, slijmerige sliert. Aan de ontlasting van dieren, en bij mensen natuurlijk ook, kun je natuurlijk heel veel zien. Dus het is soms wel heel erg handig, ik heb zelf ook een microscoop, het is soms wel heel handig om een microscoop te hebben. Dat als je het niet helemaal vertrouwt, vooral als een slak ontlasting heeft wat zeg maar doorzichtig is, en dan weer wat poepjes erin, en dan weer een luchtbel, en dan weer, dan krijg je zo'n hele rare slijmerige sliert aan ontlasting die er niet helemaal lekker uitziet. Dan kan het wel eens voorkomen dat ze bepaalde parasieten hebben. Parasieten, die moeten we natuurlijk niet hebben. Maar er zijn natuurlijk ook genoeg beestjes in het terrarium die juist heel erg nuttig zijn. Zoals bijvoorbeeld pissebedden en springstaartjes. Dat noemen wij de opruimploeg in terraria. Die worden ook vaak ingezet bij paludaria, van kikkertjes en zo. En in terraria ruimen ze gewoon je bodem goed op. Dus je hoeft de bak helemaal niet vaak te verschonen. Liever helemaal niet, pas als die echt heel vies is. Je zult merken dat als je pissebedden hebt en je hebt springstaartjes in je bak, dat je dus ook bijna geen poepjes meer tegenkomt. Want die worden allemaal opgegeten door die dieren. Damn! Maar ja, wat zij dan weer uitscheiden, dus wat die pissebedden dan weer uitpoepen, dat is wel hartstikke goed voor de bodem. Zeker als je bijvoorbeeld echte planten zou gebruiken, die groeien daar hartstikke goed van. Dus voor het hele klimaat in het terrarium zijn die dieren gewoon super nuttig. Waar je op moet letten is bijvoorbeeld als slakken wormen hebben die dus in de slak zelf zitten. Ja, dus vaak, zoals ik al zei, kun je het zien als er ontlasting uitkomt waarvan je denkt, dat vertrouw ik niet helemaal. Dan zou het fijn zijn als je dat even onder de microscoop kan bekijken. Dan kun je zien of daar wat in zit. Wat je dus kunt doen is slakken waarvan je vermoedt dat ze beestjes hebben, waarvan je vermoedt dat ze wormen hebben, daar een speciaal recept voor te geven. Als je dit mengt met elkaar en je geeft dat aan je slak, dan heb je eigenlijk een soort ontworming. Het kan nooit kwaad om een slak dit te geven, want ze vinden het gewoon heel erg lekker. Het is goed voor even een lekkere darmreiniging. En als die dan eenmaal parasieten zou hebben, dan verwijder je die. Nou is het bij elk dier zo dat ontwormen niet preventief kan. Sorry, maar dat is gewoon een dierenartspraatje. En het is omdat mensen de wormen niet zien, voor de zekerheid, gaan mensen dieren dan ontwormen, zodat die dieren geen wormen hebben. Maar eigenlijk stop je dus continu gif in je hond of kat, omdat je wilt ontwormen. Maar zoals het woord al zegt, je ontwormt om van de wormen af te komen. Dus je haalt wormen weg. Maar misschien hebben ze helemaal geen wormen, want de kans dat een dier wormen heeft is helemaal niet zo heel groot. Ik geloof dat ze een advies geven van om de zoveel maanden een ontwormtabletje geven. Dus je geeft continu eigenlijk iets giftigs aan je dier dat helemaal die darmen ingaat. En eigenlijk gebeurt er helemaal niks, want er zitten geen wormen in het dier. Het mooiste zou gewoon zijn bij alle dieren dat je dus eerst een mestonderzoek doet. Dus dat je eerst de ontlasting onderzoekt. En aan de hand van dat kun je zien of het dier parasieten wormen heeft. En dan kun je het dier gaan helpen. Geef een slak nooit ontwormtabletjes, want dat is giftig. Dat is echt bedoeld voor katten en honden. En een hele andere dosering, dat kunnen zij natuurlijk helemaal niet aan. Voor hun is het gewoon een natuurlijk product met deze zaadjes om de dieren te kunnen ontwormen. Dan zijn er
wormen in de bak waar je helemaal geen zorgen over hoeft te maken. Je ziet het ook vaak als je de bak opstart. En in één keer binnen 2 weken, waar ze altijd vandaan komen, dat is altijd een raadsel, zitten er in één keer allemaal van deze dunne, lange wormpjes. Die kruipen dan door de bak of je ziet ze aan de wand plakken van het deksel. Je ziet ze vaak in de buurt van poepjes en in de buurt van dierlijke dingen. Dus als je ze bijvoorbeeld visvlok of zo hebt gegeven en het zit er een tijdje in, dan zie je ze daar ontstaan. De witte opstartwormpjes in de bak, die zijn heel erg vervelend. Maar als je dan op een gegeven moment eventjes stopt met dierlijke voeding geven, want alles wat die slakken dus opeten, poepen ze ook weer uit. Dus als zij dierlijke dingen eten en de ontlasting blijft liggen, dus die wordt dus niet opgeruimd door springstaartjes of door pissenbedden, dan blijft die poep dus liggen, als je het zelf ook niet weghaalt. En dan vinden die wormpjes dat heel erg lekker. En voordat je het weet, zie je gewoon 20 wormpjes krioelen om een poepje. Deze wormpjes, die vermenigvuldigen zich dan als er voldoende voedsel is. Oh ja, kom dan, kutwurm! Om zo snel mogelijk van al die wormen af te komen, hebben we eigenlijk een hele simpele methode. En dat is kalk in de aarde. Dat verandert de pH-waarde van je aarde. Meng dat door je aarde heen. Wij noemen dat dan opkalken. Zo verandert de pH-waarde in je bak. Nou, wat je daarvoor kunt gebruiken, dat is calciumcarbonaat die geschikt is voor de voedingsmiddelenindustrie. Of je kunt zeeschelpenkalk gebruiken. Dat zijn gewoon oesterschelpen, fijn gemalen. Die kun je bijvoorbeeld kopen, no-spon, bij unai.nl. En daar heet het zeeschelpenkalk. Kun je door de grond heen doen. Daardoor verandert de zuurtegraad en dat vinden die wormen niet lekker. Als jij fruitvliegjes in je bak hebt, die blijven maar met elkaar kweken. En die zijn zo snel in het krijgen van jongen en het doorvermenigvuldigen. Ze leven ook maar heel erg kort. Dus dat hele proces, dat is wat anders dan bij ons, dat wij 9 maanden zwanger zijn. Binnen no time zit je hele bak vol met larven en met babyvliegen. Een tip tegen rouwvarenmugjes of fruitvliegjes. Kijk, ik had hier een roostertje gemaakt, hè, bovenaan. Dit is gewoon horrengaas en deze gaatjes zijn eigenlijk iets te groot. En hier kunnen nog wel rouwvarenmugjes doorheen en fruitvliegjes. En dit komt gewoon van een waszak van de IKEA. En dat is zo fijn. Dat heb ik hiervoor gemaakt. Dus ik had hier een roostertje gemaakt en dan heb ik dit ervoor geplakt. Ze kunnen daar geen vliegjes doorheen. Heb je heel veel last van fruitvliegjes, kun je ook eventjes tijdelijk iets geven waar fruitvliegjes niet op afkomen, zoals bladgroenten of zoete aardappel. En binnen no time leggen ze alweer eieren, dan gaan die weer dood, komen er weer nieuwe uit. En die eitjes, daar komen natuurlijk larfjes uit. En die larfjes die bevinden zich dan in die sinaasappel of in de banaan of in wat voor fruit dan ook. En dan vervolgens eten zij dat ook weer op. Is helemaal niet erg, goede proteïne, maakt helemaal niks uit. Dus die wormpjes maken ook niet veel uit. Het is voor jou alleen vervelend, omdat je misschien wel een hele plaag aan fruitvliegjes kunt krijgen. Dus haal dan gewoon je fruit op tijd weg. Maak het bovenlaagje even een beetje schoon. En je bent er zo weer vanaf van die fruitvlieglarfjes. Misschien heb je wel met kamerplanten eens een keer gehad dat je allemaal van die vervelende kleine zwarte vliegjes zag. Die zijn dan net wat anders dan de fruitvliegjes. Dat zijn zogenaamde rouwvarenmugjes. Die leggen eitjes in de grond ongeveer tot 1 tot 3 centimeter in de grond. Komt ook in terraria voor. Je kunt soms ook kokopiet aarde kopen in een grote zak, waar helemaal kant en klaar is. En er is vaak in het tuincentrum al een vliegje ingekomen die daar eitjes in heeft gelegd. Vervolgens heb je opeens allemaal rouwvarenmugjes in je terrarium. Daar ben je niet zo blij mee, want die krijg je niet zomaar meer weg. Het enige wat je dan zou kunnen proberen is om even de eerste 3 centimeter echt zo, met een bijvoorbeeld met een blik van stof en blik, de eerste 3 centimeter laag eraf te halen, dat dan toch maar weg te gooien en dan even nieuwe aarde erin te doen. Bij je planten, dat is weer een heel ander verhaal, want dan kun je weer allerlei andere dingen toepassen om daar vanaf te komen. Daar gaat het hier natuurlijk nu niet over. Wat je dan nog tegenkomt, dat zijn springstaartjes. Die kunnen ook opeens zomaar opduiken en dan denk je, wat heb ik nu allemaal voor een witte krioelende beestjes in de bak? En soms zie je ook de hele schelp van de slak helemaal vol zitten met allemaal witte kleine beestjes. Dit zijn springstaartjes en geloof me, die dieren die worden gewoon nog verkocht, springstaartjes, om in je terrarium te doen. Dus als je ze vanzelf krijgt, is dat natuurlijk hartstikke mooi, want die komen jou helpen
met opruimen. Gaat het gemakkelijker, hè? Dan hoef je iedere keer niet op te staan. Heerlijk gaat het zo. En als ze dan helemaal over je slak heen kruipen, maken ze ook nog eens prachtig het huisje schoon van de slak. Geldt ook voor pissebedden die je in de bak doet. Die kun je gewoon kopen. Hartstikke leuk. Allerlei kleurtjes. Kun je ook zelf een terrarium voor inrichten waar je alleen maar pissebedden in hebt zitten. Heel erg leuk om naar te kijken. Zijn hele interessante dieren. Zijn overigens geen insecten. Maar ze behoren tot de krappe kreefachtigen. Die ruimen ook voor jou van alles op. En die kruipen ook vaak over de slakken. Ik zal dan wel adviseren om dat niet explosief te laten toenemen, want ik denk dan toch, tenminste uit mijn ervaring, dat die slakken het een beetje vervelend vinden als die dieren de hele tijd maar over ze heen krioelen. Dus zorg ervoor dat je gewoon een apart terrarium hebt, waar als je er te veel krijgt, ze in kunt doen, om die diertjes daar gewoon leuk te houden en te observeren. Het is helemaal leuk om naar te kijken. En wat je kunt doen is een keer ruilen met andere mensen. Dat heb ik laatst ook gedaan. Iemand die wilde graag ruilen met een soort wat hij nog niet had. En zo heb ik dus geruild met een bakje met mijn pissebedden. Heb ik geruild voor een bakje oranje pissebedden. Zogenaamde Powerpuff Girls. Powderpuff pissebedden van die oranje. Hartstikke leuk. En die heb ik dan weer apart in het terrarium zitten. En dan kun je zeggen als je meerdere bakken hebt van... In dat terrarium vind ik het leuk om de oranje pissebedden bij te zetten. En die vind ik het leuk om er van die dairy cows, heten die gevlekte, van die koetjes in te zetten. Er zijn verschillende sites van. Kijk daar maar eens op. Daar staat ook precies bij wat ze nodig hebben, wat voor temperatuur enzovoort. Heel erg leuk en heel erg nuttig in je terrarium. Het scheelt gewoon enorm in het schoonmaken van je bakken. Want liever niet te veel schoonmaken. Zoals ik in een andere video een keer had uitgelegd, als je de aarde in doet... Let erop dat je het goed uitknijpt als je die blokken gebruikt. En ruik altijd goed in je bak of die bak niet stinkt. Want hè, als het echt naar riool begint te ruiken, dan is echt die aarde niet meer goed en is het veel te nat. Ik krijg daar vaker vragen over. Dat mensen zeggen, hoe kan dat nou? En ik sproei dat dan 1 of 2 keer per dag. Maar dan wordt die bak zo ontzettend nat. De aarde wordt heel erg nat. Ja, en hele natte aarde is niet goed voor je slakken. Kun je nitriet van krijgen en... Ongedierte, zoals wormpjes, die zich dan al ontwikkelen. Wat je ook vaak ziet in een aquarium. Die wormpjes die vinden het heerlijk. Hele simpele truc. Koop hydrokorrels. Koop worteldoek. Ik heb hier van het fijne worteldoek. Je kunt ook een filter gebruiken voor een afzuigkap, bijvoorbeeld. Je hebt je bak. Die ga je vullen met hydrokorrels. Daar leg je dit laagje overheen. Daarna doe je je aarde eroverheen en je hebt een soort drainage. Als je hier een laagje in hebt van deze korrels, je hebt dit eroverheen en vervolgens zie je dat die korrels verzadigd zijn. Als er dan te veel water in zit, dan kun je dat gewoon met een spons opdeppen en het water verwijderen of met een slangetje afzuigen. Maar ik wil een keer proberen of ik hier bijvoorbeeld op deze hoogte een gaatje kan maken met een slang eraan, waardoor ik het water gewoon er steeds uit kan laten lopen. Dus dat is een project wat ik een keer wil gaan uitproberen. Maar voor nu houden we het even simpel. Mensen die dan zeggen, mijn bak is veel te nat. Die wormen die blijven maar. Getverderi, dit is niet goed. Je hebt dus wat gaatjes in je bak gemaakt. Hier zitten wat gaatjes in. En hier zitten wat gaten in. Omdat sommige slakken gewoon wat meer ventilatie nodig hebben dan andere. Het is wel zo dat deze deksels nooit helemaal afsluiten. Dus hier komt altijd wel lucht bij. Het is wel de bedoeling dat je bak goed vochtig blijft voor je slakken, want je slakken moeten vochtig blijven. En als je dus te veel gaatjes erin hebt, dan verdampt het water te snel. Dus als je wat gaatjes hebt gemaakt in je bak, dan ga je elke dag opletten. Oké, ik heb nu 2 keer per dag gespreid, hoe lang blijft dat vocht erin? Denk je dan van nou, dat verdampt wel heel erg snel? Dan plak je even met een plakband een paar gaatjes af. En dan probeer je het nog een keer een paar dagen. Verdampt het dan nog te snel? Plak je nog een paar gaatjes af. Net zolang totdat je tevreden bent en denkt, zo is het goed. Nou blijft het vocht er een beetje in. Slakken blij. Wat je ook kunt doen is die gaatjes weer met een gaasje doen. Of een grote rondje maken met een gaasje ervoor. Zodat er geen vliegjes in kunnen. Er zijn allerlei mogelijkheden om te zorgen dat je bak gewoon goed geschikt is. Hier kunnen wat kleinere slakken in. Zeg maar formaat tot 1 cm of 10 cm. Hartstikke mooie bak ervoor. En voor de grote slakken raad ik dan aan vanaf 100 liter, 120, 145 liter. Ik denk dat dit ongeveer 10 liter is nu wat erin zit. 3 vingers hoog. Prima.
Mooi laagje. En dan gaat de doek eroverheen. Zo. En wat ik dan doe, dat is het randje even een beetje zo opvouwen. En dan krijg je een soort bak, zeg maar. Anders dan loopt al die aarde natuurlijk in die korrels. Dat is niet de bedoeling. En ze hebben natuurlijk wel een laag aarde nodig waar ze zich in kunnen graven. Dit bedoel ik een beetje met een bak. En dan kan nu de aarde erop. En de aarde die zit erin. Nou zie je al wat pissebedden lopen. Want dit is natuurlijk wel aarde al uit een bestaande bak. Dus daar zitten al pissebedden in. Jongen, volwassenen. Nou, deze die beginnen meteen met zoeken of ze nog wat op kunnen ruimen. Die dieren die zorgen ervoor dat alles goed schoon blijft. Er zitten hier nauwelijks springstaartjes in een paar. Hier zie je er wat lopen. Die vermenigvuldigen zich wel redelijk snel. Dus er zitten wel wat springstaartjes in. Maar dat betekent ook dat deze aarde gewoon mooi schoon is. Als je dus deze aarde hebt gemaakt, dat doe je dan met zo'n kokosblok waar je water bij kunt doen. Knijp het dan heel erg goed uit. Het mag natuurlijk vochtig zijn, maar niet nat. Als je je bak hebt gespreid, dan loopt het water vaak hierheen. Vervolgens zie je vaak hier zo'n hele natte plek in je bak. En dat kan dan nergens heen. Daar zitten er nu die korreltjes voor. En zo hou je je bak goed. Over een tijdje even in de gaten houden of hier geen water in zit. Kun je gewoon even in een hoekje. En dan kun je hier even kijken of daar water in zit. En dan kun je dat afzuigen. Kijk eens wat een grote dit is. Ik heb een handschoen aan omdat ik net in die bak aan het graven ben. Dat zijn maar heel andere soort. Heel mooi. Ze drinken trouwens met die puntjes hier achterop. Die steken ze in het water en dan kunnen ze mee drinken. Dat je met je billen kan drinken. Ik ga hem even een beetje inrichten en dan kunnen de slakjes erin. Dit zijn de slakken uit de video van de slechte huisjes. En nou ja, goed, kijk, die borstjes en zo, daar kun je verder niet zoveel aan doen. Dat blijft natuurlijk zo. Maar op zich hebben ze alweer een hele nieuwe rand aangemaakt, zie je? Dat randje daar. Ze groeien in ieder geval goed, gelukkig. Tadaa! Nou, deze bak is wel een beetje aan de lage kant als je er zo'n laag hydrokorrels in hebt gedaan. Dus je kunt best een wat hogere bak kopen. Nou, voor nu heb ik deze gaten dus opengelaten. Ik denk dat ik daar wel wat van af ga plakken van de week. Omdat ik bang ben dat er te veel vocht verloren gaat. Nou hebben deze niet zo'n hele hoge luchtvochtigheid nodig als de Agagatina soorten. Maar ja, deze die willen natuurlijk ook wel een beetje vochtig zitten. Mos in het terrarium, lekker vochtig. Hier kun je ook wat opspuiten. Daar drinken de pissebedden ook van. Hier onderin zitten ook nog een paar stukjes sepia. Want pissebedden die eten dus ook van de sepia. Het is heel erg belangrijk natuurlijk om sepia in de bak te hebben. En ja, dit is het eindresultaat eigenlijk van nog geen half uurtje werk. Dus hoe mooi is dit? Zie je zo de rand of erbij is gegroeid. Echt geweldig, hier ook. Die tijd dat ik ze heb is er gewoon een centimeter bij gegroeid. Deze heeft er helemaal geen zin in. Die wil gewoon lekker warm terug naar het terrarium. Ik hoop dat jullie hier wat van op hebben gestoken. En dat jullie in ieder geval niet meer zo bang zijn voor die dunne wormpjes. Ik heb al heel vaak berichten gehad van mensen die diertjes in hun terrarium vonden. En ook die witte kleine springstaartjes. En helemaal in paniek waren van help, wat is dit? Moet ik dat bestrijden? Het zijn allemaal gevaarlijke dieren voor mijn slakken. En dan met pissebedden erbij heb je gewoon een hartstikke goede bodem. Die pissebedden die willen ook wel heel graag een stukje schors waar ze achter kunnen schuilen. Als je wat nepplantjes in je terrarium hebt en misschien een kunststof bloempotje en je hebt er iets van schors of zo er tegen de achterkant aan staan, kunnen die pissebedden ook mooi schuilen. Zorg altijd wel dat ze een beetje een droog deel hebben en niet dat het helemaal vochtig voor ze is. En dan hebben ze een hartstikke fijn leven in je terrarium en helpen ze jou hartstikke goed met opruimen. Wat wil je nog meer? Ik wil jullie allemaal bedanken voor het kijken naar deze video over allemaal vieze, griezelige, maar toch wel interessante en nuttige diertjes. Ik zie jullie graag weer terug dinsdag bij weer een nieuwe video om 4 uur. Kom nog even kijken. Ik ga afsluiten. Tot dinsdag. Dat is niet zo handig. Zometeen valt de klep dicht. Dan zit je hoofd ertussen.